Wij stellen je voor Wim Stroetinga. Opgroeid in Ardebekeep, hutfietser en gid naar de Spelen op de baan en tot Marion de ploegenachtervolging. Medaillekansen? Nee. Ja, waarschijnlijk plek 5 tot 8. Het lijkt erop dat als wij door zijn, heeft de KNWU voor gekozen om een extra sprinter mee te nemen. Dus wij moeten de volgende rondes daarna met de sprinter rijden. Dus als we bij de eerste 8 zitten, is de kans dat we 8e worden eigenlijk heel groot. Dus het is eigenlijk na de eerste ronde zo goed als over. En ja, daar hebben wij als renners geen invloed op. Waarom tot hij dan überhaupt mooi? Vreeg je misschien af? Ja, nou ja, dat is ook zo. Ik bedoel, ik heb er wel over nagedacht. Vooral met het oog op de NK. En, ik denk als ik het NK gewonnen had op de weg, dat ik misschien niet eens gegaan was. Dus ja, het is vooral omdat het de Spelen is, dat je daarbij moet zijn, vind ik. En ik ga dan al voor de 3e keer en wie kan het zeggen? Dat zijn er niet zoveel. Maar ik bedoel, anders als het een WK was geweest, was ik nooit gegaan natuurlijk. Dus ja, dat is een beetje dubbel. Je wil gewoon 1 keer heel goed rijden en ja, daarna weet je dat het voorbij is. Stroetinga rint al even mee, is 31 jaar, Europese kampioen op de Omnium, won zilver op het WK op de Scratch en is dit hier ook op dreef op de Diek. Tja, won hij alles van Dylan Groenewegen. Bekendheid kreeg Stroetinga tot het Nederlands kampioenschap. Hij waard treden, maar wie daar net bepaald blieb mee. Wel een beetje afgekoeld. Nee, ja. Je wordt zo ongelooflijk boos. Ja, er wordt gewoon een ongelofelijke fout gemaakt. Er wordt op een gegeven moment langs opgereden zonder mij in mijn wiel. Ja, en daar worden zo 10 man omheen gereden en ik kom ingesloten. Ja, ik moest op 300 meter aangaan. Ik wist dat het te vroeg was. Ja, anders dan kun je winnen en nu word je 3e. Die teamgenoot van toen eigenlijk, ik zie nou, je bent nog wel maten? Ja, we kunnen wel goed met elkaar hoor. Het is wel weer uitgesproken en ja, dat is wel weer goed. Hij weet wat hij fout gedaan heeft. Ik weet wat ik fout gedaan heb na de finish. Oké, dus ik zei ja, na de finish, ja. Ja, dus... Haast er dan speed van, daar staat lulk Westbist of? Nee, kijk, normaal gesproken dan hoef je niet naar het podium. Dus als ik dan 2e of 3e word, dan rijd ik door naar de bus. Ja. Dan ga je de bus in en dan gaat daar de helm erdoor en de schoenen erdoor. Maar dat is bij alle sprinters. Ja, zo zijn sprinters nou eenmaal. Maar normaal zie je dat niet. Maar omdat ik nu naar het podium moest, ja, moest ik daar zijn. En normaal neem je jezelf in bescherming en rij je door naar de bus. En ja, dat had ik nu niet gedaan en de camera stond er toevallig op. Dus ja. Stroetinga komt 11 en 12 augustus in actie. Willen je meer weten over Stroetinga? Bergsma of Kramer? Steven Kruiswijk of Bauke Mollema? Pamela Anderson of Beyoncé? Baan of weg? Zoek dan op uw app of op omroepfriesland.nl. Ja, wel moeilijk hè?